Zo'n 1900 mensen in Nederland maken vrienden hier een eind aan haar leven. Bij Greenslaan komt Friesland met het hoogste tal zelfsderings. Dat is deels te verklaren, zei de GGD. We zien een aantal risicofactoren toch wel als het gaat om suïcides. En dat is vooral tussen de leeftijdscategorie 40 en 65. Maar ook bijvoorbeeld alleenstaand, hoge werkloosheid, armoedecijfers. Dat speelt allemaal wel een rol als het gaat om suïcides. In Friesland rent intussen een campagne om onder andere signalen van depressie en suïcide beter te herkennen. Er is de landelijke helplijn 113 openen. Die wordt 150 keer per dag bellen door mensen die er net meer zitten joggen. Ja, dat is behoorlijk wat. Ze hebben daar veel getrainde mensen zitten. 24 uur per dag kun je daar terecht voor telefoon of chat. En zij zien inderdaad ook door de publiekscampagne dat er toch wel veel mensen een beroep doen op hun hulp. De GGD is druk dwaande om het onderwerp bespreekbaar te maken voor elke nien. Daarom komt er in september weer een nieuwe campagne. Dat is echt een intensievere publiekscampagne, ook gericht op het bredere publiek. Om toch de taboe te doorbreken en het bespreekbaar te maken. Want we hebben toch gezien dat praten erover toch wel echt helpt. Dus daar steekt vooral in september de publiekscampagne op in.